Dag lieve kleine plantjes. Vandaag doe ik mijn september favorieten. En voor het eerst in een aantal jaar is september echt een leuke maand voor mij geweest. Ik heb namelijk 2 weken langer vakantie gehad dan normaal. En ik ben aan de opleiding van mijn dromen begonnen. Dit is gewoon de beste september ooit geweest. Dus we zullen gewoon beginnen aan de favorites, want anders blijf ik doorpraten over hoe fijn ik deze september vond. Eigenlijk doe ik dat ook gewoon in favorites video's, maar op een andere manier. We zullen beginnen met series. Want in september heb ik 2 series helemaal uitgekeken. De eerste serie was Lucifer. Lucifer gaat over de duivel die op vakantie is in LA. En dan soort van verliefd wordt op een politieagent. Het is een heel romantische en grappige serie. En ik vond hem eigenlijk echt wel heel goed. En dan de tweede serie is Please Like Me. Please Like Me is eigenlijk een serie die ik moeilijk kan uitleggen. De trailers van beide series zal ik in de beschrijving zetten, zodat jullie die kunnen kijken. Dan gaan we over naar boeken. Want ik heb maar 1 boek gelezen. Zelfs niet uitgelezen. Wat eigenlijk heel abnormaal voor mij is, want ik lees heel graag en heel veel. Maar op een of andere manier heb ik in september heel weinig kunnen lezen. Maar wat ik heb kunnen lezen was wel geweldig. Het is een gedichtenbundel van de meeste gedichten van Oscar Wilde. En van boeken gaan we nu helemaal over naar muziek. Want ik heb deze maand weer al een favoriete cd. En dit is de cd Melodrama van Lorde. Ik heb heel september naar die cd zitten luisteren en ik vond het echt de moeite waard. Nu we het toch over geluid hebben, is er een podcast die ik jullie wil aanraden. Want omdat ik nu naar een hogeschool ga, moet ik 1 uur en 3 kwartier op de bus zitten. En 1 uur en 3 kwartier is heel lang. Dus ben ik begonnen naar de podcast van de Minimalists te luisteren. Deze podcast is zo wijs en zo inspiratievol. En ik raad hem echt aan iedereen aan. En dan gaan we nu over naar beauty. Want we zullen gewoon beginnen met mijn haar. In september heb ik mijn haar kort laten knippen. Wat natuurlijk geweldig is. En omdat het zo geweldig is, heb ik er een video over gemaakt. Maar zoals je kan zien, heb ik terug blauw haar. Of groenachtig of grijsachtig haar. Hangt vanaf hoe jij kleuren ziet. Maar voor mij is het blauw. En ik ben daar heel blij mee, want ik voel me meer mezelf met blauw haar. Dan heb ik ook nog 2 lushproducten waarvan ik heb genoten in september. Het eerste is het gezichtsmaskertje Cupcake. Dit gezichtsmaskertje ruikt echt naar chocolade en zorgt ervoor dat jouw puistjes minder snel komen. En het tweede is een haarmaskertje genaamd Roots. Het ruikt heel lekker en ik weet eigenlijk niet wat het doet, maar sinds ik dat gebruik is mijn haar veel zachter. Dus dit waren mijn favorieten. Hopelijk vond je het een leuke video. Als je het leuk vond, geef het een duimpje. Vergeet zeker niet te abonneren, want ik post elke zondag om 10 uur 's ochtends een nieuwe video. Volg me ook op al mijn sociale media. Links staan in de beschrijving. En dan zie ik jullie volgende week terug. Bye! Dit waren al mijn september favorieten. Ik hoop echt dat jullie van deze video genoten hebben. Ik hoop ook dat jullie een geweldige start op een nieuwe schooljaar hebben gemaakt. Want ik weet, school kan moeilijk zijn. School kan soms echt kak zijn en stom zijn. Maar je moet het toch doen. En hopelijk halen jullie dit jaar goede punten. En komt alles goed. Ik hoop dat echt voor jullie. Wat ik nog wilde vragen aan jullie is of jullie leuke dingen in september hebben ontdekt. Want die mogen jullie altijd in de commentaar laten weten. Of kennen jullie een paar podcasts naar wat ik moet luisteren op de bus. Want ik luister enkel naar de Minimalists. Maar dat is maar 1 keer per week posten die een podcast. En dat is jammer, want dan moet ik steeds naar muziek luisteren. Dus als jullie ideeën hebben over podcasts, zet me in de beschrijving. Als je mij wil helpen, klik op abonneren of op 1 van deze 2 video's. En dan zie ik jullie volgende week terug. Bye!